Antarctica is een zogenaamd themagebied in Wildlands Adventure Zoo, Emmen, met als thema de poolgebieden. Twee andere themagebieden van de dierentuin verwijzen naar de savanna en woestijn of de jungle. Naast diersoorten die kenmerkend zijn daarvoor het gerepresenteerde gebied, zijn er ook bij het thema passende beplanting, gebouwen, horeca, winkels, activiteiten en attracties te vinden. Een vierde themagebied stelt niet een regio, maar spelen in de natuur centraal. Welkom aan boord voor een testvlucht met de Arctic 1. Het onderzoeksvoertuig vliegt, duikt en glijdt over het landschap beneden je. Zo zag je de poolgebieden nog nooit. Zorg dat je gordel vastzit, zet je schrap en geef je over aan dit onvergetelijke avontuur. En pas op, laat de ratten niet meer reizen. Hanna. Misschien kun je beter nog even de veiligheidsvoorschriften uitleggen. Te beginnen met regel 1. Veiligheidsbrillen. Zolang je nog niet in het voertuig zit, mag je deze nog niet opzetten. Pas als je op je stoel zit, zet je hem op. Regel 2. Als de deuren van het voertuig opengaan, is het belangrijk dat je helemaal doorloopt tot het einde van de rij. Regel 3. Berg al je losse persoonlijke voorwerpen goed op. Alles goed op, met. Regel 4. Regel 4. Het kan nogal ruim gaan toegaan, dus het is heel belangrijk dat jij je stoelriem goed vastmaakt. Pak je stoelriem aan de rechterkant en knip hem links vast. Regel 5. Het is een wilde rit, dus het is belangrijk dat je een goede gezondheid hebt. Arnoud, motoren gereed. Check. Energieniveaus. Nou, eigenlijk is hij nog... Alle kracht. Ha ha ha!
rustig zitten. Niet bewegen. Nee, niet doen! IJsbeer is het icoon van Nautica. Het gebied is vormgegeven naar een havengebied en poolstation waar fictieve wetenschappers voorzieningen hebben gebouwd, waar zij onderzoek doen. De wereld kenmerkt zich door veel water, rotsen en naaldbomen. De meest prominente onderdelen zijn de attractie Arctic 1, een zeeleeuwenshow en een groot leefgebied voor ijsberen. In Arctic 1, een 4D-simulator, kunnen gasten in een experimenteel voertuig een virtuele reis door de poolgebieden maken. In het Nautica Theater, een 900 plaatsen tellend openluchttheater, geeft men interactieve dierenpresentatie met zeeleeuwen. Het themagebied is door middel van het zogenaamde Meridianenpad verbonden met themagebied Sirenga. In enkele afzonderlijke onderdelen leven zeezoogdieren als pelsrobben, zeeleeuwen en zeehonden. Het rattenmagazijn, een vervallen schuurtje, herbergt ratten. Vogels in dit deel van de dierentuin zijn sneeuwuilen en pinguïns, de laatste kunnen ook onder water gezien worden. De ijsberen zijn ook onder water te bezien. Dat kan ik helemaal niet gooien. Zie je? Dat zie ik wat van kracht daarachter zit. Nou hè. Wanneer kom jij naar Wildlands? Maak kennis met de olifantenfamilie en klim via touwbruggen hoog door de jungle tussen de apen. Maak een spectaculaire rit in de achtbaan tweestrijd en ontmoet de twee leeuwenwelpen.
verwonder je over de speelse capriolen van de zeeleeuwen en ijsberen. Kom naar Wildlands en maak een wereldreis in één dag. Kijk op JM Productions YouTube-kanaal, playlist Wildlands, en vergeet niet om te abonneren op ons kanaal. Hallo, bedankt voor het kijken naar deze productie van JM Productions. Ik hoop dat u ervan heeft genoten. U kunt abonneren door op de logo in de rechter benedenhoek te klikken. Alvast van harte bedankt en tot ziens.